Goedemorgen, we zijn in San Francisco. Zou je kunnen zien als het niet zo mistig was geweest. Het belangrijkste nu voor u is een ontbijt. Dat gaan we fixen. Lekker? Zeker. Hoeveel koffie heb je op? Ik denk een halve liter of zo. We gaan de fiets halen, dat doen we met de bus. Kip je boardingpas en ready. Daar gaan we morgen naartoe. Nou Niels, eerst boven is. Daar fietsen we dadelijk. Golden Gate Bridge.